We gaan al van start, jongens. Race nummer 1 is al begonnen. Die vierde maals. Met dus Keanu van Vlemmeren, Sven van der Kolk, Milan Overing, Sven Bakker en Jarno van Dijk. 2 maal lofsprinters, 1 maal derg crosses en 2 maal rapid wheels. Ja, we gaan in een treintje achter elkaar, maar er komt dus een aanvalletje in die bocht. Het zou natuurlijk wel even mooi zijn dat het dan even spannend wordt op het laatst. Toch even die puntjes nog even bij elkaar te scoren. Dat gaat goed voor de 986 en 133. De 986 is Keanu van Vlemmeren natuurlijk en 133 Sven van der Kolk op zijn thuisbaan. En hier is een klein valpartijtje in die laatste bocht. Die laatste laat.